Het gaat min maar de bij. Het gebruik van gif zorgt ervoor dat er heel iets minder bijen komen. En boven dat zijn er minder bloemen in de stad en in de gruiden. En dus dreigen de bij uit te sterren. En dat gaat het hele volken verdwijnen. Het is voor de Friese bijenhouders een groot drama. Nou, dat is natuurlijk net best. Als ik heb 50 bijenvalken. Veronderstel nou dat je een boer 50 kei hebt en die heeft 20% deer. Dat is net best. Dan helpt hij de kranten. Een groep Friese politici, kunstenaars en natuurleefhouders gaan daarom joert met een speciale bus alle oversterren bedel. Om in elk geval de gemeenten zover te krijgen het aannemende bijenconvenant te tekenen. Als je dat ondertekent, beloof je dat je binnen afzienbare tijd overgaat als gemeente op een bijvriendelijk en ecologisch groenbeheer. Dus een bijvriendelijke stad wordt het en zonder gif. En mooi succes, want haast alle gemeenten die joert de actiebus op beziet krijgen, gaan het convenant tekenen. En dus zullen ze minder gifbroeken en mogelijk meer bloemenplantje. De imkers zijn wies bij de actie. Maar net alleen aan de gemeenten moeten wat waan. Elke niet zo de rekken maar horen matten. Want de bij is wichtig voor alle mensen. Ze zijn ze onmisbaar voor uw zieten. De bijen dus er net mee binnen. Dan moet je een beetje even zien, dan gaat een treden van een gedeelte van het eten wat wij nou hebben in de supermarkt, dat is voort. Dat is er net. De bijen hebben dus een hele belangrijke functie daarin.